ontwerpen van kleding. En dan heet zomaar kledingnij haute couture van onze eigen Limburgse bodem. En dan om het nog bijzonderder te maken, van niet alleen gebruikte stoffen, maar ook gebruikte materialen die erin gebruikt worden. Welkom, de modeontwerpster Monique Dessart uit Blerik. Welkom. Dankjewel. Ja, wanneer spreken we eigenlijk over haute couture? Ja, haute couture. Ik heb mezelf de naam niet toegezaagd. Natuurlijk heel veel andere mensen zeggen de Max haute couture. En op een gegeven moment ben ik gewoon googelen op internet. En heb ik dus haute couture ingetoetst. En toen stond erbij van als iets met de hand maakt. En als het op de persoon op maat is gemaakt. En eenmalig, dan schijnt het haute couture te zien. En iedereen ziet dat ik haute couture maak. Ja, die kleding. Ik zou het zelf niet durven te zeggen. Ja, maar dat maakt hele bijzondere kleding. Wie is dit eigenlijk begonnen? Want de noemt ze nog altijd hobby, hè? Ja, een beetje uit de hand gelopen hobby. Ja. Het is begonnen met een plastic jurk die ik vorig jaar februari heb gemaakt. En dat was eigenlijk een ontzettend succes. En van daaruit zijn er eigenlijk van allerhande dingen gebeurd. Ben ik voor heel veel fotoshoots gevraagd. En uiteindelijk is dit er uitgegroeid. Maar had je ooit van tevoren al een schet ontworpen? Nee, helemaal niet. Ik heb vroeger ooit eens op school een kledingstuk moeten maken. En dat werd totaal mislukt. En ik heb dat in een prullenbak gegooid en gedacht, ik kon nooit van mijn leven meer kleding maken. En ja. En toch kwam dat moment dat ze dachten, we gaan het toch nog eens proberen. De maakt niet alleen hele mooie creaties, maar het is ook extra bijzonder omdat ze gebruikte stoffen, weer hergebruiks, en ook gebruikte materialen. Vertel ons even. Ja, dat kwam natuurlijk door die plastic jurk, doordat ze iets had gemaakt van een apart materiaal. En van daaruit ze net overal iets in. Als ze in een lampenwinkel hebt, dan ze lampen die ze kunt gebruiken. En van daaruit eigenlijk alles wat ik tegenkwam, heb ik verwerkt in mijn kledingstukken. En wat voor materialen gebruiken ze het liefste? Ik heb niet specifiek iets wat ik het liefst gebruik. Het is echt puur wat ik tegenkom, waarvan ik iets wat we niet gebruiken of wat weggegooid wordt, dat gebruik ik. En vanuit dat materiaal wat ik dan heb, gewoon ik verder. Nou, we gaan eens even kijken naar twee prachtige creaties van dich. Nou, laat de modellen maar komen. Nou Monique, ze zien er echt fantastisch uit. Vertel eens, wat voor materiaal heb ze doorin verwerkt? Nou, ik heb in de witte jurk van Janice, dat was eigenlijk een bestande broedsjurk. En eigenlijk heb ik de jurk helemaal achterstevoren gedraaid. Dus wat je nou als voorkant ziet, is eigenlijk de achterkant van de jurk zoals ze was. Er zit een hele lange slijp aan, die heb ik er vanaf geknipt. En de slijp heb ik eigenlijk verwerkt in de opstonde kant, wat Janice aan de zijkant heet. En meer ook om de buste weg te werken, wat het dus op de rug gaat zitten. En om er toch iets extravagants van te maken. Die veren heb ik gebruikt omdat ik zelf persoonlijk iets heb met witte veren. En daarom heeft deze jurk voor mij ook een speciale betekenis. Nou, het ziet er geweldig mooi uit. Ja, ook een leuk model. Janice Pasje is verkozen tot een van de mooiste vrouwen van Nederland. Door FHM. Nou, mooi model. Maar dan even Tamara Misa. Ja. Ook een hele mooie creatie. Ja, bij Tamara heb ik eigenlijk twee stukken gebruikt die bestonden. Dat waren een leren bustier en een leren jasje. En van daaruit heb ik er eigenlijk... jasje heb ik dus zoals je ziet half door midden geknipt. Ik vind het heel erg leuk om dingen door midden te knippen. Ja. En, dus het belangrijkste wat je in de hoes hebt is de schier? De schier, ja. En van daaruit heb ik een stof erbij gezocht wat me heel erg aansprook. En daaruit heb ik dit gemaakt. Nou, het ziet er prachtig uit. Maar wie komt je dan aan de stoffen? De stof van Tamara Misse, die heb ik gewoon in een stoffenwinkel gekocht. Maar soms is het ook inderdaad gewoon kledingstukken wat ik krijg van mensen, waar ik het stuk vanaf knip. Of gewoon bestonden jurken, ja. Nou, maar we hebben nog meer creaties. Er staan nog 2 modellen klaar. Laat ik maar zien. Ja,
Ja, de modellen Maud, Klaassen en Demi Hoebe zijn er ook weer wederom prachtig goed. Ja, vertel eens. Ja, nou, de jurk wat Maud aan heeft, is eigenlijk ontstaan door het vuurstuk wat Maud heeft. En dat is zo'n ding wat ze boetes hangen waar de wind tegenaan waait, zo'n schelpen ding. En ik had het heel fijn gekocht en ik wou die op laten hangen, maar we hadden net een nieuwe veranda en mijn man zit er werd niet in geboord. En toen dacht ik, toen heb ik hem inderdaad heb ik hem voor een creatie geboekt en ik ben dus inderdaad met het schelpending begonnen en de rest, de rok is een bestaande broedsjurk, die heb ik dus ook naar midden geknipt. En de bloemen zien gewoon van een tuincentrum, zeg maar, die grote bloemen. Nou, het ziet er fantastisch mooi uit. Dan even een iets bescheidenere outfit. Ja, het jurkje wat Demi aan heeft, is eigenlijk uit de collectie exclusief. Dat is eigenlijk een collectie die ik samen maak met een coupeuse. Dus die coupeuse heeft voor mij het basisjurkje gemaakt. Ja. En ik heb er placemat op verwerkt. En, daar zijn die bloemen van gemaakt? Die bloemen zijn placemat, ja. Nou, dat moest er maar opkomen. Heb ik het jurkje van Demi gemaakt, ja. Nou, ook prachtig. Maar nu heb ik je laten vertellen dat je niet zo heel goed zit met de naaimachine. Nee, ik heb geen naaimachine en ik wil er ook geen, want ik ken er echt helemaal niks mee. Ik heb er denk ik ook niet het geduld voor. Maar wie maakt ze dit dan allemaal? Ja, ik doe het echt met de hand. Ik heb inderdaad, net zoals het jurkje van Demi, dat duidt dan een coupeuse voor mij. Ik zeg, zo en zo wil ik het hebben en dat maakt die coupeuse en de rest zet ik er zelf op met de hand. Nu heb je er afgelopen woensdag heb je een modeshow gehad in Venlo. Ja. Wie waren de reacties? Ja, overweldigend. Echt staande ovatie hadden we. Het was echt, in één woord, super. Ja. Want wie is het dan om uiteindelijk die mooie creaties te zien gedragen worden door mooie modellen? Ja, dat is natuurlijk ook hartstikke leuk. En ook te zien dat het er gewoon aanslijt. Ik had een uitverkochte zaal en mensen kwamen zelfs vanuit Amsterdam naar Venlo toe om onze fashion show te zien. Dus, ja, fantastisch. Dat is wel bijzondere creatie, maar ook bijzondere modellen, hè, wat je even gekozen hebt. Ja, zeker. Ik heb niet gekeken naar lengte en naar grootte. Zoals gezien heb ik, Tamara is heel erg klein. Ik geloof 1,60 als ik het goed heb. Ja. Maar de jurk maken het weer goed, ze is hè? inderdaad, ze zou eigenlijk voor de catwalk te klein zien, maar ja, ik heb me eigenlijk juist er tegen verzet, omdat ik ook vind dat modellen met andere lengtes hun kans moeten krijgen. Ja. En heb ik inderdaad gewoon gekozen voor modellen waar ik een goede gevul bij had. Ja, bijzondere mooie dame ook. Ja. Nu hebben we de creaties, of een deel van de creaties, hier in de show mogen bewonderen. In Venlo afgelopen woensdag. Maar een aantal creaties in de hele wereld al over gegaan, hè? Ja, dat klopt. Een aantal van deze creaties ook. Die weer geplaatst in een modellengids. De European Top Models hebben mij afgelopen maanden benaderd. Of ik interesse had om met een interview in de gids te staan. Er is dus in 2 pagina's zien eraan gewijd. En er stond een stuk of 10 creaties van mij in de modellengids. Nou, fantastisch. Ja. En als je nu eenmaal zo'n creatie wilt kopen, ken dat dan? Ik heb er natuurlijk over nagedacht. In eerste instantie wou ik dat niet. Want ja, het is toch iets waar ze heel veel tijd, oren, bloed, zweet en tranen in is gestoken. Maar ja, het is wel zo, ik wil nog een show gaan organiseren van jou. En dan is er gewoon geld nodig. Dus ja, maar als er mensen interesse zien, kunnen we het natuurlijk altijd over hebben. Dat is fijn om te weten. Ja. Maar ook fijn om te weten dat er een volgende show gaat zien. Ja. Geer houdt dus op de weg te wie dat precies gaat plaatsvinden. Want dat wil ik niet missen. En ik denk Geert doet misschien ook niet. Meer informatie over de mooie creaties van Monique. www.tvl.nl. Fijn dat ze hier was. En heel erg veel succes in de toekomst. Dankjewel.